Ik ben Wim Goffijn, ik ben medewerker samenstelling van treinen. Wij zijn de grootste parkeerplaats van Brussel. Wij ontkoppelen en koppelen machines, rijtuigen, alles wat dan nodig is om in de juiste samenstelling daarna terug te vertrekken. Bij de NMBS kom je in een hele nieuwe wereld terecht. Ik kan het eigenlijk met niets vergelijken. Je ziet de treinen wel eens voorbijrijden, maar ermee werken is toch nog iets totaal anders. Gelukkig word je goed opgevangen. Je volgt een maand de collega's. Je krijgt al wat winning met materiaal. Je krijgt al heel wat bruikbare tips van anciens mee. En dan, na die kijkstage, begint de opleiding. Hoe verplaats ik mij veilig op het spoor, naast het spoor? Hoe steek ik veilig sporen over? En zo gaandeweg rol je erin, maak je kennis met het materieel. Maak je kennis met de seinen, met de wissels. Tijdens die 3 maanden zijn er voldoende testmomenten, zodat je weet, heb ik nog wat bijscholing nodig, heb ik nog wat werkpunten. Na een tijdje mee te volgen tijdens de kijkstage begint het toch te kribbelen. En dan heb ik een paar handschoenen gevraagd en mocht ik basishandelingen uitvoeren onder toezicht van collega's. En ja, gaandeweg rol je erin. Wat ik enorm apprecieer is dat het niet van 9 to 5 is, dat het in shiften is, dat het weekendwerk is. Dat ligt mij goed, dan heb ik wat meer tijd. Ik werk heel graag aan carnavalwagens. Ik sculpteer, of ik probeer een beetje te sculpteren. Dat is mijn creatieve uitlaatklep. Het is eigenlijk begonnen met een klein groepje met weinig budget. Mij is te proberen van 2 dolfijnen te maken die dan uiteindelijk zeeleeuwen geworden zijn. Ik heb graag voldoende afwisseling. Ik werk graag met mijn handen, maar ik gebruik ook graag mijn hoofd. Nadenken en daarna doen. Dat is een beetje mijn leuze. Ik werk ook heel graag samen in team. Het is altijd vrij duidelijk wat we moeten doen. Dat heb ik graag. Er is een duidelijke structuur. Als er vragen zijn, je kan altijd bij collega's terecht. Er wordt eigenlijk nooit gemord of gezucht als je dat doet. En dat vind ik wel leuk.